Of zet je choke in stand-up, spring. Dus een springende dart en zet hem toe. Oké? Kom maar Robin! Je laat je ook in trap erin. Voilà. Robin. Robin, pak hem in één keer rond. Doe de jab en gewoon naar beneden. Doe de jab en doe het maar naar beneden. Jab en je land voor je hoofd doen, hè. Doe maar. Stoor hem met je voorste voet aan de binnenkant van zijn knie. Voilà. Voilà, hup. En nu denk je, als je been bezig is, denk je hakje in. Waarop wacht je? Kom maar Robin! Voilà, hup. Voilà. Voilà, dat is. Als die been is, kun je een paar en op beneden gaan doen. Je moet. Pak dat been vast, jongens. Pak dat been vast, dan gaat hij niet op de rond. Kijk, schuift in. Kom maar Robin! Voilà, hup. Pak dat vast als de kie. Hupla! Doe maar. En als hij met zijn handjes rond is, middenref open, dan kun je perfect een voorwaartse trap. Voilà. Mooi! Voilà, kom maar. Geen probleem. Dat is dat bakje. Nu als hij nu komt, iedere keer die stap, doe je ook. Iedere keer die stap. Als hij stapt, zeg je. Allez, pas toe! Als hij nu komt, kun je hem leg shoot. Als hij nu komt, kun je hem leg shoot. Doe dat dan niet. Doe het dan niet anders. Luister dan naar me. Doe een test door de leg shoot. Ja! Mooi! Doe de kleine Robin, een enkel op of zoiets. Zet hem op toe, pak dat. Hup. Ja! Robin! Oh my god! Yes! Fantastisch! Hoe lust het? Je ziet dat lust het. Voilà. Eindelijk lust het tenminste.